met Jan Ott. Want Jan Ott is bij ons te gast. Jan, welkom in de show. Dankjewel, Niels. Jan, je hebt iets heel bijzonders gedaan, vind ik. Je bent bezig geweest met een vertaling van van oude geschriften die gevonden zijn. Dat heeft geresulteerd in dit mooie boek, de Oera Linda Codex. En ik heb het boek net uit. Echt waar, ik heb het gisteren uitgelezen. Mm-hmm. Het laatste stuk over Friso was ook heel interessant. Maar goed, ik ben natuurlijk niet de expert, maar ik ben gewoon de interviewer vandaag. Jan, kun je vertellen hoe jij bij dit boek bent gekomen? Ik was al op zoek naar informatie over met name de godin dacht ik, Freya. En andere informatie over voorchristelijke mythologie of überhaupt informatie. Ik had al veel nagedacht over het oorsprong van taal. En met name dan de overeenkomsten tussen de ons welbekende talen, Engels, Duits, Nederlands. En ik kende zelf ook wat Zweeds. Ik vond het heel fascinerend. Toen ik een vertaling hiervan vond, ben ik eigenlijk gelijk de oorspronkelijke taal ook gaan lezen, omdat ik dat het meest interessant vond. En de discussies hierover waren zo vreemd, er zaten zoveel drogredenen in, dat ik vond het heel fascinerend. En omdat niemand verder daar op dit moment mee bezig bleek te zijn, op dat moment, dat was 2009, bijna 14 jaar geleden, ben ik daar zo geleidelijk aan steeds meer mee bezig gegaan. En toen er steeds meer discussies kwamen op een internetforum in het Engels, had ik ook steeds meer behoefte aan een goede Engelse vertaling. Want de vertaling die er was, daar zaten zoveel fouten in of dingen die ik steeds wilde verbeteren. Was ook niet echt toegankelijk, niet makkelijk om de oorspronkelijke taal steeds daarbij te vergelijken. Dus ik had zelf grote behoefte aan een goede bron om naar te verwijzen. En daarom heb ik dan eerst een Engelse vertaling gemaakt. Het is natuurlijk, als dit authentiek is, ook veel meer dan alleen relevant voor Nederland. Of sommige mensen denken Friesland, maar het is voor de hele westerse beschaving zo'n interessante bron. Maar zelfs ook in Noordwest-India en in het hele Middellandse Zeegebied liggen zoveel wortels hiervan. Ja. Waar komt het vandaan? Wanneer is het gevonden en door wie? Ja, iemand had het in zijn familie en hij zei dat hij het vanaf 1848 in bezit had. En dat het al bij zijn grootvader vandaan kwam en vermoedelijk nog veel verder terug. Die heette Over de Linden. En Oera Linda zou dan een Oud-Friese versie zijn van die naam. Het is net als Overijssel. De Linde of de Lende is een klein riviertje in Friesland. In het zuiden van Friesland. En Overlinde zou dan het gebied over die Linde zijn. Hij zei dat hij dus jarenlang zelf had geprobeerd om het te lezen en te ontcijferen. En toen hij ouder was, kwam hij op het idee, of iemand bracht hem op het idee om het aan het Fries Genootschap in Leeuwarden voor te leggen. Hij heeft dan kopieën opgestuurd. En daar heeft uiteindelijk iemand het helemaal vertaald en uitgebracht als boek. Dat was in 1872 voor het eerst. En daarvoor waren er eigenlijk al heel wat discussies in de krant. En er werd er al heel lacherig over gedaan. En ook verschillend. Want er was toen een Oud-Fries specialist, echt een specialist. Een jurist die oude wetten had uitgegeven. Oud-Friese wetten. Die is kort daarna eigenlijk overleden, dus die heeft niet echt mee kunnen doen aan de discussies erover. Maar die zei wel dat de taal in zijn waarneming heel puur Fries was. En daarmee is eigenlijk al een van de argumenten die later gebruikt werden om het belachelijk te maken. Het was een pamflet in 1876 door een leraar Engels, die daarna gelijk hoogleraar werd aan een universiteit. Dat had als titel de onechtheid van het Oera Linda boek als aangetoond uit de wartaal waarin het is geschreven, zoiets. Nou, het is dus duidelijk geen wartaal. Ik denk zelfs dat de taal een van de beste argumenten voor de echtheid is. Ik ga me daar meer op richten om te laten zien hoe mooi die taal eigenlijk is. En vooral ook niet alleen voor Fries en Nederlanders, maar ik hoor dat Scandinaviërs vrij snel het kunnen begrijpen en Duitsers ook. En dat zou je ook verwachten als het inderdaad een voorouder is, deze taal,
van niet alleen van Nederlands en Fries, maar ook van Engels, Duits en de Scandinavische talen. Vooral dan. Want soms kom ik ook woorden tegen die in het Latijn of in het Oud-Grieks ook daarop lijken, maar dan duidelijk toch een verbastering zijn van het woord in deze taal. En in deze taal is dan echt de pure vorm. En omdat ik jarenlang als vanaf mijn tienertijd stamboomonderzoek heb gedaan, denk ik vaak in termen van wat stamt waar vanaf. Hè? Wat komt eerst en wat komt daarna. En dan kun je eigenlijk door logisch redeneren vaak zien dat dit de meest pure vorm is van deze talen. En ik ben zelf meer... ik heb wel gymnasium gedaan met Grieks als eindexamenvak. Maar verder was ik veel meer met wiskunde bezig. Begreep ik veel beter. Door dit boek ben ik veel meer van taal en van geschiedenis gaan begrijpen. Maar ik bekijk het dus ook met iemand die niet is geïndoctrineerd met allerlei theorieën over taal en over geschiedenis. Met een frisse blik misschien, en heel analytisch, vanuit logica. Wat is logisch of wat... bijna mathematisch, denk ik. En dat zag er zo uit. Ja, dat zijn de 2 meest bekende bladzijden, waarin wordt uitgelegd hoe de letters uit het 6-spakig wiel zijn gevormd. En ook de cijfers. Maar in het handschrift zelf zijn die letters niet zo geometrisch als in dit overzicht. Dit geeft alleen aan hoe ze oorspronkelijk uit het 6-spakig wiel zijn afgeleid. En een Deense vrijwilliger heeft onlangs, vorige week, een lettertype, een font afgemaakt. En dat is nu ook gratis te downloaden vanaf de website. En dat is een prachtig hulpmiddel om die taal meer bekend te gaan maken. Om video's te maken waarin ik de taal uitleg. Hoe de klanken waarschijnlijk zullen zijn geweest. En hoe de grammatica is en zo. En, dus het kan heel leuk zijn voor Noord-Europeanen om in deze taal met elkaar te gaan communiceren. Want kijk, nu moet iedereen Engels leren eigenlijk om met elkaar te kunnen praten. Maar dan kan iedereen deze taal leren. En dat is dan de moedertaal, denk ik zelf. En denk ik veel meer mensen van onze eigen talen. Is het een simpele taal? Het is minder letters en minder woorden ook in een zin om iets duidelijk te maken? Of is dat niet zo? Nou, kijk, er zijn 3 verschillende A's. Linksboven zie je een normale A en dan een A met wij zouden er een accent op zetten of een accent naar beneden. En dan de H en dan staan er 2 verschillende O's. En er is nog een O die hier niet bij staat. Dan zijn er 3 U's en dan 2 E's en dan een I en een J en 2, wat wij Y noemen misschien. Dus er zijn misschien nog wel meer letters. Er is ook een letter voor NG. En er is de C wordt eigenlijk alleen gebruikt in combinatie met H. En dan is er X. En dan was er nog een letter, dus DZ. Of zoals de Duitsers de Z uitspreken. Die staat hier ook niet bij. Dus ik weet niet of er minder letters zijn. De klank... Dus het is eigenlijk geschikter om het Oud-Fries in te schrijven, zei die specialist toen. En de taal... woorden hebben soms meerdere mogelijke betekenissen. Maar dan kun je uit de context afleiden wat het betekent in die zin. Maar het is misschien makkelijker, omdat je zegt van als we daar weer actief in gaan schrijven, dan is het misschien een makkelijkere taal om te leren, omdat het simpeler in elkaar zit. Ja, dat denk ik wel. En het kan om te beginnen al heel leuk zijn om de taal wat te zuiveren. Hè? Er zijn voorbeelden van leenwoorden die wij soms gebruiken, terwijl het oorspronkelijke woord veel meer betekenis voor ons heeft. Hè? Als voorbeeld het woord respect. Nou ja, dat komt van re en spect is kijken, dus het betekent eigenlijk herzien of zoiets. Maar eerbied, dat is het oude woord wat ook in deze tekst voorkomt. Eerbiednisse, dus eerbied. Dat heeft een duidelijke betekenis. Je biedt iemand eer aan, snap je? Zo zijn er meer voorbeelden waarbij eigenlijk... ik ga eens proberen om video's te maken waarin ik in een vorm van Nederlands spreek, die het meest dicht ligt bij deze oude taal, door zo min mogelijk leenwoorden te gebruiken en zoveel mogelijk oorspronkelijke woorden. En ja, ik vind het zelf wel veel mooiere taal. Voor de allereerste editie van het boek had ik heel veel moeite om een voorwoord of een inleiding te schrijven. En uiteindelijk heb ik in deze oude taal
een soort brief geschreven. En dat vond ik veel leuker om te doen. Het ging ook makkelijker. Ik zou bijna in deze taal kunnen denken of zelfs dromen. Ja, het is heel levendig. Als je die teksten, er zit er een soort bezieling in, vind ik. En even terug naar de basis, want heel veel mensen die kijken dit programma en die denken van, oké, dit is allemaal mooi en aardig, maar kun je even vertellen wat er in de grote lijnen in staat, Jan, in dit grote boek? Mm-hmm. Het begint dus met 2 brieven, die zijn gedateerd op midden 13e eeuw en begin 9e eeuw. Die van midden 13e eeuw, dat is iemand die schrijft van, ik heb het allemaal gekopieerd, want het oorspronkelijke handschrift was nat geworden, viel uit elkaar. Je moet hier goed oppassen, je moet heel zuinig op zijn. Pas op dat het niet in de handen van monniken komt. Want die proberen alles van onze oude geschiedenis uit te vagen en zo, heel herkenbaar. Maar dan, de teksten zelf. Het begint met een heel stuk wat zich afspeelt in de 6e eeuw voor onze jaartelling. Wat volgens mij minder lang geleden is. Minder lang dan 2600 jaar. Ik denk ergens rond de 1500 jaar geleden in werkelijkheid. Ik zeg ook wel eens 300 voor de tijd van Alexander de Grote. In plaats van ik zeg voor Christus, want dat is heel onduidelijk wanneer dat nu precies was. Dat is een heel ander verhaal. Maar een volksmoeder of een burchtmoeder, ze was niet echt volksmoeder, die riep op om alle teksten te gaan verzamelen die er nog op de burchten stonden, of die er nog beschikbaar waren, omdat er een dreiging van een invasie was. En dat waren voor een deel alle wetten, of een heel groot deel van de wetten, en ook de oude geschiedenissen, waarbij de alleroudste ging over het verzinken van Altland of Atlant. En dat was ook hun tijdrekening, zoveel jaar na het verzinken van Atlant. Dan zijn daar later nog teksten aan toegevoegd, tot en met ongeveer 300 jaar na de tijd van Alexander de Grote. En ik denk ongeveer eigenlijk dat het vlak was voor rond de tijd van Karel de Grote. Dus voor de echte kerstening hier. Dus er staan een aantal teksten in over de tijd van Alexander de Grote. Want het was een zeevarende cultuur. Ja. Ze reisden de hele wereld over, bij wijze van spreken. Ze hadden in het Middellandse Zeegebied kolonies gesticht. Athene, Ionische eilanden, maar ook de Noord-Afrikaanse kust. Dat begon al vrij snel na het verzinken van Atlant, wordt dat beschreven. En dan was er vanuit Griekenland ook nog een hele vloot naar Noordwest-India vertrokken. Dus de Punjab-regio, Indusvallei. En daar vandaan is een deel met de vloot van Alexander de Grote teruggekeerd. Eerst naar het Middellandse Zeegebied en daarna terug naar wat nu Nederland en Duitsland is. En er was onder andere Friso was dat ook, hè? Die is daar ook... Friso was leider van die vloot. En in de teksten over de tijd van Alexander de Grote komt een Pharismanes voor. Dat heb ik nog niet eerder gezegd in interviews. Dat was de zoon van een satraap, oftewel een soort van landgraaf van Alexander de Grote in Perzië. Pharismanes. En omdat die Friso, volgens deze teksten, en ook volgens de andere Oud-Friese kronieken die er ook zijn, wordt genoemd als een van de eerste Friese koningen of zoiets. Nou, niet werkelijk koning volgens deze tekst, maar in ieder geval wel een hele belangrijke rol gespeeld. Die moet wel van een soort van hoog vooraanstaande familie zijn geweest. En dat zou heel goed passen bij het idee dat die Pharismanes uit de andere bronnen is. Er is een oud-Saksische kroniek uit de 15e eeuw. Dat is echt heel oud, 1400 zoveel. Daarin staat ook dat de Saksen uit het leger van Alexander de Grote zouden komen. En ofwel dat is nooit serieus genomen, die opmerking, of het is bewust verzwegen. Dat ze denken, daar moeten we maar niet naar verwijzen. Maar dat is opmerkelijk. Dat zijn kleine details die deze teksten valideren of bevestigen. En de enige reden waarom hoe ze kunnen zeggen van de mensen die dit gemaakt zouden hebben, want dat is de heersende theorie, dat het een 19e eeuwse grap is, die zouden allemaal details overal vandaan hebben gehaald
En dat bij elkaar hebben gevoegd om dit te maken. En ook dialectwoorden van een van de Scandinavisch dialect hebben ze dan hierin gestopt om het authentiek te laten lijken. Zo ontzettend veel moeite. Waarom? Niemand heeft er eer aan gehad. Niemand heeft er geld aan verdiend. Er is niet echt een duidelijke politieke... Nou ja, toen de officiële theorie is dat het een dominee was. François Haversmit, die ook dichter was. Als Piet Paaltjens bekend. En die zou hiermee een soort parodie hebben willen maken. En de mensen aan het denken willen zetten. Het zou de bedoeling zijn geweest dat mensen het heel even geloven. En dan heel snel zien dat het overduidelijk niet authentiek is. Dat is de officiële theorie. Dat is toch niet heel erg aannemelijk. Ik denk van, waarom zou iemand dat doen? Dat is toch, ja, sorry, maar dat... Ik probeer dat dan te snappen of zo, van dat is ergens in de logica, maar... En in de 19e eeuw, hè, of de 19e eeuw, dus die zouden dan rond 1860, er was een jonge dominee, die vanuit een dorp in Noord-Friesland even heel kort in Den Helder is geweest, en daar zou hij dan die Over de Linde hebben ontmoet, die een generatie ouder was. De dominee stond op het punt om zelf te trouwen. Die Over de Linde was opzichter van de marinewerf in Den Helder, scheepsbouw. Die was net weduwnaar, die stond ook op het punt om te hertrouwen. Die had een heel gezin, kinderen uit 2 verschillende huwelijken. En ja, dat is, wacht even. Ik had hem op niet storen gezet. Er moet iemand van school gehaald worden. En dan een taalkundige die ook aan het begin van zijn carrière stond. En die zou dan via de post, want ze woonden ver uit elkaar. Eén woonde in Leeuwarden, de andere inmiddels in Rijswijk. Of in ieder geval in Zuid-Holland. En dan die scheepsbouwer in Den Helder. En die zou dan via de post dit allemaal hebben bekokstoofd met elkaar. Die taalkundige stond ook op het punt om te trouwen. Dan heb je wel andere dingen aan je hoofd. En dan hebben ze het allemaal voor hun hele gezin en omgeving geheim gehouden al die tijd. Ook niet, want die scheepsbouwer stond bekend dat hij gewoon graag een borrel dronk. Ze heeft ook nooit zijn mond voorbij gepraat. Die heeft zelfs tot op zijn sterfbed aan zijn kinderen en kleinkinderen volgehouden van, dat het echt is zoals hij gezegd had. Het is allemaal, er zijn heel veel geschriften van die man ook bewaard gebleven. En het gaat in deze teksten heel erg over waarheid en eer en zo. En dat past helemaal niet bij dat je vervolgens tegen je kleinkinderen gaat liegen over zo'n handschrift en zo. En psychologisch is het zo onwaarschijnlijk. En ook, ja, die mensen hadden daar gewoon geen tijd voor. Niet zoals wij, dat je op internet en sommige mensen die genoeg geld hebben of een uitkering die jarenlang aan zoiets kunnen werken. En zelfs dan. Want Multatuli, Eduard Douwes-Dekkers, toen hij hier eerst van hoorde, was zijn reactie van, nou, het zal een studentengrap zijn, het is veel te mooi om waar te zijn. Maar toen hij het zelf gelezen had, toen zei hij van, nou, ik ken niemand die in staat zou zijn om zoiets te maken. En dat is ook een goed argument, want er zijn dus geen realistische verdachten hierin. Maar ja, er zijn zoveel kleine... Er is niet één heel duidelijk argument waarom ik kan zeggen, kijk, hierom is het authentiek, klaar. Kijk, als het papier zou onderzocht worden en het zou duidelijk zijn dat het 13e eeuws papier is, ja, dan is de kans al heel klein dat iemand een heel pak 13e eeuws papier heeft in bezit had en dat heeft kunnen maken. Maar het is nog nooit goed onderzocht, papier. Wat ik zelf wel een sterk argument vind, is dat die teksten, die zijn, ja, ik vind ze bloedserieus. Ja. Dit is echt alarmerend en er wordt iets geschetst, er wordt echt duidelijk een signaal afgegeven. En met historische context. En ik denk van, ja, dat vind ik zelf wel overtuigend aan. Ja, vind ik ook. En er zijn ook echt wel dingen die niet passen in die theorie van die dominee en die taalkundige. Want sommige dingen hebben helemaal niet zo direct betrekking op religie of ja, er zijn contradicties in. En ja, het zou ook zo zijn als die taalkundige daarbij betrokken was geweest om alles in het zogenaamd Oud-Fries te vertalen. Dan zou je eigenlijk, hij heeft meer publicaties gehad over taal en over etymologie, dan zou je eigenlijk wel zijn handtekening erin moeten kunnen herkennen. En hij is een van de hoofdverdachten geweest al veel langer. En toen hebben ze ook nooit echt dat soort bewijzen gevonden. Nee. Dus ja, voor mij staat het echt wel vast. Ja, ik zal nooit zeggen 100% uit principe. Maar kijk, door de jaren heen is het steeds plausibeler geworden. Zeker de laatste decennia met wat er op archeologisch gebied gebeurt. Momenteel wordt er in Leeuwarden een opgraving gedaan vlakbij het oude Waaggebouw.
En er waren weer krantenkoppen van veel ouder en veel groter dan altijd werd aangenomen. En vorig jaar was het in Den Burg op Texel vergelijkbaar. De oude Ringburgwal, die was nog 500 jaar ouder dan ze altijd dachten en nog veel groter. En dat soort ontdekkingen worden steeds meer gedaan. In Duitsland was een aantal jaar, dat was al meer dan 10 jaar geleden denk ik, een heel slagveld gevonden. Of een heel massagraf van een slagveld. En dat werd gedateerd op de bronstijd. En toen zei ze ook, hoe is het mogelijk dat ze toen al zo'n groot leger konden organiseren? Want ze gingen er nog steeds vanuit dat het allemaal heel primitieve jager-verzamelaars waren. En zo. Hoe konden die nou met z'n allen zo'n groot leger samenstellen? In de 19e eeuw, toen dit bekend werd, was het nog heel moeilijk voorstelbaar, een deel van de informatie hierin. Maar door de jaren heen wordt het steeds plausibeler. En dat zou andersom zijn, wanneer dit in de 19e eeuw bedacht was. Tenzij iemand heel visionair en channelt en zo. Maar dat, goed, kunnen we nu hier zeggen, maar dat is geen wetenschappelijk theorie. Maar Jan, het is toch eigenlijk een beetje wachten totdat er echt mensen uit de academische wereld hier zich over durven willen buigen en hier een keer een verslag van maken of een onderzoek naar doen. Hoe lang gaat dit? Dat kan toch niet lang meer uitblijven? Nou, dat was ook een van de redenen dat ik die Engelse vertaling wilde hebben. Omdat dat taboe, wat kennelijk hier in Nederland bestaat, in de academische wereld, in andere landen niet zo geldt. Daar zullen ze tot nu toe hebben vertrouwd, de weinigen die al van het bestaan weten, zullen hebben vertrouwd op de Nederlandse deskundigen, op het oordeel daarvan. Maar er is heel weinig gepubliceerd. Ja, dat proefschrift uit 2004, dat is dus een heel dik boek, of een vrij dik boek, met die theorie over die complottheorie, echt werkelijk. Maar die stelde zich niet als hoofdvraag, ook niet als bijvraag van, kan het authentiek zijn of niet? Die ging er gewoon van uit. En dat is eigenlijk sinds 1876 al zo geweest. Dus er zijn wel een paar mensen die het hebben onderzocht en hebben geprobeerd om argumenten te presenteren. Kijk, die Ottema die het ooit heeft vertaald als eerste, die had al in die tijd redelijk goede argumenten waar nooit serieus op in is gegaan. En dan was er in begin jaren 40 en een tweede druk in begin jaren 50. Die heette Overwijn. Maar die hadden zoveel, die maakten er zoveel theorieën omheen over Atlantis en over de Maya's, dat het ook eigenlijk weer heel erg ingewikkeld werd. Dus dat heb ik bewust niet gedaan. Ik laat de teksten voor zichzelf spreken en ik maak ze toegankelijk voor andere onderzoekers. Ja, zo ziet het eruit. En ik hoop dus ook dat andere onderzoekers in het buitenland er misschien mee aan de slag gaan. Er zijn in ieder geval al een aantal zeer getalenteerde jonge onderzoekers en studenten heel enthousiast mee bezig. En het zou een enorme afgang zijn voor de Nederlandse academische wereld als uiteindelijk dit authentiek blijft te zijn. En ja, dan worden echt het lachertje van de internationale onderzoeksgemeenschap op dit gebied. Wat ik me ook te binnen schoot, Jan, is dat kijk, dit zijn dus verzamelde geschriften, die heb je gebundeld, maar het zou toch ook aannemelijk zijn dat er in andere landen rond Nederland dit soort geschriften gevonden worden, of andere teksten, oude teksten, die dit weer prachtig aanvullen, weet je wel? Ben je daar ook een beetje naar op zoek? Niet actief, wel voor een deel bij een deel van de familie die volgens mij nog een paar stukken hiervan in bezit heeft. Dat is een ingewikkeld verhaal, maar we moeten sowieso beseffen dat wat we aan oude bronnen hebben over die tijd is heel beperkt. Dat is echt een fractie van wat er ooit is geweest. En wat er bekend is en wat toegankelijk is ook nog maar een deel van wat er bestaat. Want er zijn geheime archieven, bijvoorbeeld van het Vaticaan. Maar ook hele rijke verzamelaars die in hun eigen bezit van alles hebben. Dat is al een paar honderd jaar zo dat het een heel aantrekkelijk is om dit soort geschriften te verzamelen. Dus de mensen die het meeste geld hebben hier altijd op geaast. Dus in privécollecties en voor een deel geheime archieven. En voor een deel ook nog wel. Het is ook best mogelijk dat er bij opgravingen of bij onderwaterarcheologie, zeker bij Nederland, het Zuiderzeegebied, is gewoon heel veel in de grond gezakt en zand eroverheen en zo.
dat er toch wel dingen nog tevoorschijn komen. En uit de depots van musea. Ik was een keer in Keulen in het Römisch-Germanisches Museum. En daar zag ik een potscherf waarbij een naam erin gekrast was. En dat was de naam Horus. En de letter H was precies de H vanuit dit handschrift. En die heb ik verder nooit gezien op andere inscripties in het Latijn. Maar ja, dat is dan één hele kleine aanwijzing. Er zijn heel veel varianten van hoe Latijn en Grieks vroeger geschreven werd. Echt niet alleen van hoe we het op school leren. En ja, als ze daar eenmaal naar zouden gaan zoeken, dan zouden ze vast nog veel meer vinden. Dat denk ik. Maar je wordt ook niet benaderd nu je dit boek hebt gemaakt, dat mensen zeggen van, nou, ik heb nog iets in mijn privécollectie. Nog niet. Maar nou, misschien kan ik dat wel even vertellen. Kijk, het verhaal van die Over de Linden was dus dat hij het van zijn tante had gekregen. Toen die weduwe was geworden. En die tante woonde bij zijn opa in Enkhuizen. Bij zijn grootvader. En hij was dus de nakomeling die naam Over de Linden nog had. En er is een verklaring van iemand vanuit de jaren 30. Dat was toen een oude man. En die herinnerde hij zich dat hij had gehoord van die familie. Dat die Cornelis Over de Linden dat handschrift had gestolen. Van zijn nicht en tante. En niet had gekregen. En dat is... dus de kans is klein dat die man dat zomaar verzonnen had. En erover gelogen had. En dat zou verklaren waarom de verklaringen van die Over de Linden zelf daarover een beetje wisselend zijn. En ik geloof dus, dat zou in heel veel zou dat verklaren, dat die grootvader, die heeft zijn schoonzoon, vermoed ik, ingewijd in de geheimen van dit handschrift. En het ook leren lezen en zo. En verteld wat er allemaal in stond. Ah, oké. Dus dat was een aangetrouwde oom van deze Cornelis Over de Linden. En die Cornelis, die had gehoord dat er een heel oud familiegeschrift was. Die wilde dat graag hebben. En die vond dat hij er recht op had, omdat hij die familienaam had. Maar hij is nooit ingewijd geweest. En die aangetrouwde oom, die heeft het weer aan zijn schoonzoon uitgelegd. En die werd als timmerman later een hele hoge, een soort van bisschop van het apostolisch genootschap in Enkhuizen. En dat is heel opmerkelijk. Ik denk dat die dus er zijn een paar delen die ontbreken in het handschrift. Hè. Er zijn soms 20 bladzijden overgeslagen en nog eens ergens anders 2 bladzijden. En aan het eind loopt het ook ineens af. Dus wat ik vermoed is dat toen die Cornelis Over de Linden naar Enkhuizen kwam om het op te halen, dat hij misschien het huis in is gestormd en gewoon gepakt heeft. Of gezegd van ik wil het nu hebben, geef hier of zo, wat dan ook. En daarom heeft die familie daar later ook nooit meer over gepraat. Want kijk, hij werd in de kranten al heel snel belachelijk gemaakt. En er werd gezegd van ja, hij heeft het allemaal zelf bedacht en zo. Dus die familie heeft zich stilgehouden. Die hadden misschien ook wel een kopie ervan. Plus die ontbrekende delen. Want een van de nazaten van die familie is later weer met een Over de Linden van een andere tak getrouwd. Wat ook wel heel toevallig is. Heel bijzonder, ja. En ik heb dus niet nazaten daarvan in de huidige tijd kunnen terugvinden. Maar ik ken wel iemand die een soort privédetective is en die zegt van ik weet misschien wel een manier om die mensen toch te vinden. En ja, ze kunnen wel in het buitenland wonen en die tak kan wel uitgestorven zijn. Het kan zoek zijn. Het kan ook zijn dat ze zeggen dat ze toen hebben gedacht van nou, wij houden dit echt voor ons. Want we weten wat er met oom of neef Cornelis gebeurd is. Die werd beschuldigd van dat hij het zelf bedacht had en van een oplichter te zijn. Ja, en dat is eigenlijk ook heel... ik vind het heel kwalijk hè, dat mensen die zich niet kunnen verdedigen ervan worden beschuldigd. Ook die taalkundigen, volgens die theorie van Goffie Jensma, van dat proefschrift. Dat ze echt schaamteloze leugenaars zijn geweest. En er wordt ook gezegd bijvoorbeeld van die Jan Ottema, die klassicus uit Leeuwarden, die bestuurslid van het Fries Genootschap destijds, die het vertaald heeft. Goffie Jensma heeft in zijn proefschrift geschreven van die zou zelfmoord hebben gepleegd toen hij erachter kwam, helemaal aan het eind, dat hij zich toch vergist had. Met een voetnoot erbij dat deze Jensma dat gehoord heeft van 2 oude mannen uit Leeuwarden. Nou, deze 2 oude mannen zijn geboren 50 jaar na de dood van deze Ottema.
Oké. Dus hoe betrouwbaar is die informatie? Ze hebben het gehoord. Ja, dat kan wel een hele gemene roddel zijn geweest van mensen die een hekel hadden aan het Oeralinde-boek of aan die Ottoma. Het is niet eens zeker dat hij zelfmoord heeft gepleegd. Daar is geen... In de overlijdensakte staat niet doodsoorzaak of zo. Er is niet één brief van de familie of een briefje van hemzelf. Maar in de vertaling van Jensma, die 2 jaar na dat proefschrift kwam, heeft hij het geschreven alsof het een feit is. Toen Ottoma inzag dat het allemaal toch nep was, verhing hij zich. Kon hij niet leven met die afgang en verhing hij zich. En het is zo irritant, want nu is er vorig jaar een boek gepubliceerd van een nazaat van deze Cornelis over de Linden. De geheime portretten van Mondriaan. Want een kleinzoon van Cornelis over de Linden was een goede vriend van Mondriaan. En die heeft zijn hele gezin, vrouw, kinderen, hij zelf en zijn kinderen allemaal laten portretteren door Mondriaan. En een zus van hem, dus een kleindochter van Overlinde, had waarschijnlijk een relatie met... die had waarschijnlijk een relatie met Mondriaan. En een dochter van... nu wordt het ingewikkeld. In ieder geval, een achterkleindochter van Cornelis Overlinde was getrouwd met Max Euwe. Dus dat was ook een familie die vanuit eigenlijk, redelijk eenvoudige familie uit Den Helder. Nou ja, scheepstimmerbasis, dat is natuurlijk al redelijk wel wat. Ik heb een zijspoor ben ik ingeslagen. Ik weet niet meer waar ik naartoe kom. Dat maakt niet uit. Maar, dat boek, die nazaat van Cornelis Overlinde, die schrijft het dan ook weer zomaar over. Van Ottoma werd gek toen hij erachter kwam dat het toch nep was. En toen heeft hij zichzelf opgehangen. Daar kan ik dus heel slecht tegen. Hè. En ik voel bijna de zielen van die mensen gewoon lijden onder dit soort onrecht. Nu komen we wel een beetje op het terrein waar jullie het vaker over hebben. Ja, nee, maar dat is heel begrijpelijk. Ook fijn dat je het met ons deelt, want je bent best openhartig en dat vind ik heel mooi. Want het gaat nog wel ergens over, hè? Het is... ik zie ook al die teksten. Het zijn allemaal losse geschriften, losse verhalen. En wat ik zelf wel ergens heel charmant vind, maar ook wel weer lastig, is dat het dus over een hele lange tijd gaat. En het gaat dus steeds weer over iemand anders die even weer een tijdsgewricht etaleert, zeg maar. En dus het zijn steeds weer andere mensen, maar ook weer steeds weer dezelfde mensen die eigenlijk beweren dat we ons ergens voor moeten behoeden en dat er allemaal dingen gebeuren. Dus dat maakt het, dat vind ik wel een interessant feit. Want, want je kunt niet zo makkelijk zeggen, want dit zijn de Vriezen. Want het waren steeds andere mensen, maar wel aan elkaar verwant natuurlijk. Ja. Ten eerste over die chronologie tussen de teksten. Ik heb nu op de website, er is een deel, het adres is wiki.oeralinde.org. Daar heb ik nu de hele nieuwste versie van de Engelse vertaling opstaan. En dat is heel makkelijk te navigeren. Ook die chronologische leesvolgorde. Dus je kunt de volgorde van het boek volgen. Maar je kunt ook de chronologische volgorde, waarbij de teksten die bij dezelfde periode horen, meer in volgorde zijn gezet. Daar is ook al een begin van een wiki, waarbij de hoofdpersonen en plaatsen, dat je die kunt opzoeken en daar informatie over kan zien. Dus dat wordt een bron. Ja, het is niet zoals een roman of een historisch boek met een begin en een eind en je leest het en dan weet je het. Nee. En dat is ook leuk. Dat vind ik ook leuk. Dat vind ik het leuk aan. Want je moet ook een beetje zelf nadenken. Je wordt een beetje uitgedaagd. Oké, verplaats je nou eens even in die tijd. En wat wordt hier nou gezegd? En dat vind ik eigenlijk wel. Het is ook een beetje een soort mysterie en spannend eigenlijk ook wel. Ja, en dit zou je ook verwachten als het inderdaad verschillende teksten van verschillende auteurs van verschillende tijden zijn, die bij elkaar zijn gevoegd. Dan is dat niet chronologisch en dan heeft dat niet een volgorde. En dan heeft het ook verschillende stijlen, want dat is ook nog zo. Tussen de teksten is een duidelijk onderscheid tussen sommige teksten in spelling, woordkeus, stijl. Ja, en dan zullen ze zeggen van ja, dat is allemaal gedaan om de illusie van authenticiteit nog meer te versterken. Ja, en hoeveel mensen zouden er in de 19e eeuw die oorspronkelijke taal gaan lezen? Die lezen natuurlijk alleen de vertaling.
Dus ja, dat is inderdaad bijna lachwekkend. Wat is nou de link met Atlant of Atlantis? Ja, dus dat was in ieder geval hun referentie van tijd. En dat is al op zich wel bijzonder. Want je gebruikt een geologische gebeurtenis die op de hele wereld heeft plaatsgevonden als een startpunt van je tijd. En niet zoals wij de geboorte van Christus, en we weten niet eens wanneer hij precies geboren is en of die teksten wel allemaal. Dus het is eigenlijk meer zinniger om zo'n soort punt te gebruiken als een referentie van tijd. Maar het is niet zo dat zij van Atlantis afstammen, volgens deze teksten. Ze suggereerden eerder dat een ander volk, de Finna's, daar vandaan kwamen. En dat ze door het verzinken van dat land eigenlijk een bedreiging werden, want ze kwamen nieuw land zoeken. En toen kwamen er die invasies en zo. Ja, want het En Atlant stond ook voor het oude land, hè? Ja, Dus dat betekent het oude land, het oud land. Dus we weten niet waar het was. Nee, en het kan ook betekenen dat het gewoon de oude wereld was. Hè. Toen deze teksten voor het eerst werden verzameld, toen was het al 1600 jaar geleden dat het land verzonken was. Dus moet je je voorstellen, wat weten wij van 1600 jaar geleden? 4e eeuw, 5e eeuw, de Goten. Dat is nog zoiets. Hè. Je zijn er de Friezen. Ze noemen zichzelf de Freya's. Of Freya's kinderen, Freya's volk. Het is duidelijk dat het woord Friese en Friesland, Vrijheidsland, daarvan afgeleid zou zijn. Maar de Goten, wat we weten van de Goten, en dat is ook maar heel weinig. Hè? Er is ook een bron van Jordanes, de Getica. Daar zijn de namen van een aantal koningen perfect vanuit deze taal te verklaren. Sommige namen komen hier zelfs ook in voor. En misschien waren het zelfs dezelfde mensen. En dat speelde zich dan veel meer af in het oosten van Europa, zuidoosten. Maar het is best mogelijk dat het toch hetzelfde volk ook was. Die gewoon verschillende namen had. Net zoals de Germanen, de Saksen, de Duits. Wij zeggen Duitsland en Duitsland. En in het Engels zeggen ze Germany. En in het Fins zeggen ze Saxa. Dus er zijn er verschillende namen voor hetzelfde gebied en voor hetzelfde volk. En dat gold toen ook al. Ja. Wat voelde jij bij het lezen, Niels? Goeie vraag. Ja, dus het zit wel een lading op. Dat kan ik wel bevestigen. Dat het leeft. Het vertelt meer dan alleen maar. Je zit er helemaal in gelijk. Je wordt erin meegezogen. En het is. Maar wat ik al net al zei, het laat jezelf ook nadenken. Want je wordt eigenlijk in een soort episode word je ingesleurd. Echt in een soort tijdsgewricht. En alsof je er eventjes in staat zelf. Dat je even mee mag kijken van, hé, wacht even, als dit gezegd wordt. Wow, wat betekent dat niet voor de rest van het hele verhaal? En dus het is ik vind het meeslepend eigenlijk. En het zou heel mooi zijn als dit een mooi vervolg krijgt in de toekomst. Van, ja, ik zou graag een film willen zien of een serie of zo. Dat lijkt me echt fantastisch. Of ook al, bij elk geschrift kan er een heel mooi verhaal bij worden gemaakt. Dus het is echt het heeft heel veel potentie. Dus dat, ja. Ik kan u ook verklappen dat er iemand is die erover denkt om een soort kinderboek te maken. En niet per se met alles wat hierin staat, maar de meest geschikte dingen, of dingen die je ook aan kinderen kan uitleggen en op een eenvoudige manier. Zoiets zou ook ontzettend leuk zijn. En inderdaad, wat ik met die taal wil doen is, neem ik me al heel lang voor, video's maken waarin ik in ieder geval die taal ook toegankelijker maak. En van sommige scènes uit het boek zou je prachtige verfilmingen kunnen maken. Al is het maar van een filmpje van 10 minuten of van een kwartier of zo. Maar ook zeker, er zou zeker ook een speelfilm gemaakt kunnen worden. Wat leren we nou van deze geschriften, Jan? Als je het gewoon even van een afstandje bekijkt, wat wordt hier nou eigenlijk gezegd? Ten eerste heel erg veel, maar en wat me nu te binnen schiet, is dat het in vergelijking met het Oude Testament, want dat is de tekst waarmee onze cultuur, waarmee onze voorouders zich heel veel hebben bezig gehouden, vooral de protestanten dan, denk ik. Daar staan een aantal dingen in
die op mijzelf niet zo geloofwaardig overkomen en ook niet zo heilzaam. Bijvoorbeeld het idee dat we allemaal als zondaars zijn geboren en vergeven moeten worden. Of dat de God, de schepper, dat die offers wil, mensenoffers. Of hele wrede straffen. Of soms een volk, zijn uitverkoren volk aanzet tot het uitmoorden van een ander volk of zo. Omdat ze niet precies het goede geloof hebben of zo. Of die aanbeden en vereerd wil worden. 10 geboden met gij zult niet doden. Maar vervolgens ook allerlei geboden van ja, iemand die een heks is of die homoseksueel is, die mag je niet laten leven. Of met andere woorden, die moet je juist wel doden. En wie bepaalt dan dat iemand een heks is? Er zijn allerlei tegenstrijdige dingen. Of, ja, dat heeft volgens mij ook echt geleid tot heel veel ellende. Of heel veel geestelijk leed ook. Hè? Mensen die toch proberen dat allemaal op een rijtje te zetten. En vaak heb je daar ook een dominee voor nodig om toch allerlei van dat soort kromme dingen weer goed te praten. Terwijl deze teksten eigenlijk heel... van wat hier beweerd wordt is heel duidelijk te herkennen als waar, als logisch. Dingen die gewoon een 12-jarig kind kan begrijpen. Ja, maar er zit ook best wel wat spiritualiteit in, is me opgevallen. Ja. En ook, dus vooral daar wordt dan gezien, hè, waar alles uit voortkomt. Oeralda, dus de oeroude, oeralda. En het woord wereld zou er ook vanaf komen. Vooral. En ook wat, een van die teksten stond ook iets wat doorgaat voor alles zit in jezelf, weet je. En soortgelijk iets hoor. Maar Ja. dat haal ik er ook uit. Ik denk van ja, er zit zoveel kennis in. Dat wisten ze dus toen al. Dat is voor iedereen is dit een er zit zoveel lering en wijsheid in. Ja, wat je net zegt, zal ik even verduidelijken. Ze zeiden dat wat goed en wat kwaad is, kan je in je hart voelen als je niet bedorven bent. Dus Kijk, dat is tenzij je mooi. bedorven bent. Ja. En daar heb je dus ook niet, heel veel van die geboden zijn zo vanzelfsprekend. Ja, gij zult niet doden, gij zult niet stelen. Iemand die normaal goed is opgevoed, die weet dat ook. En een grappig detail wat hierin staat bijvoorbeeld, als iemand heel slecht was, dan werd hij niet alleen zelf gestraft, maar ook zijn moeder. Omdat zijn moeder hem kennelijk niet goed had opgevoed. Ja, en het was ook heel, eventjes weer verder te gaan op de inhoud. Die Friese, om ze maar even zo te noemen, Ja. die hadden ook hele duidelijke afspraken van oké, als je ervoor kiest om niet meer bij ons te horen, dan kan vrijheid kan niet meer over jou waken. En als je dan besluit om bij een ander volk mee te gaan, of met een vrouw te trouwen van een ander volk, dan kun je eigenlijk niet meer terugkeren. Ja, dus dat mocht wel. Als een dochter of een zoon met iemand van een ander volk verder wilde, dan moesten ze eerst uitleggen dat dat geen goed idee was. Maar uiteindelijk hadden ze wel die vrijheid. Maar dan mochten ze dus niet terugkomen. Dat staat dan in de primaire wetten. En ik weet niet of die altijd hebben gegolden tot en met het einde. Freya's tekst, hè, daarin staat dat. En dat Freya niet over je mag waken, dat staat daar inderdaad in. Als je vrijheid opgeeft. Of de vrijheid van een ander neemt. Ja. En dat vrij zijn, dus je eigen meester zijn. En dat is ook belangrijk. Omdat die slavenmentaliteit, die ze heel erg hekelden. Die leidt ertoe dat een kleine groep mensen heel veel macht krijgt. Steeds meer macht. En het is ook heel makkelijk om je te laten zeggen wat je moet doen. En wat je niet mag doen. En wat je wel of niet mag geloven. Een deel van de mensen is zo. En dat leidt er dus toe dat een kleine groep steeds meer macht krijgt. En ja, macht corrumpeert, zeggen ze wel eens. En ik geloof dat dat waar is. En ik denk dat ze dat toen ook heel duidelijk zagen. Dat soort macht is niet gezond en leidt tot heel veel ellende. En dat was de reden waarom die vrijheid zo belangrijk was. En dus niet... want dat staat dan ook in die tekst over vrijheid. Dat ze haar kinderen zou leren deugden, maar ook zelfdwang. En dat betekent niet alleen jezelf bedwingen, maar ook jezelf motiveren. Ja. En als je dat kan, heb je geen meester nodig en dan wil je dat ook niet.
Nee, precies. Wat me even te binnen schiet ook, want ja, ze waren zich dus heel bewust van dat als je je laat inmengen door andere volkeren, dat je vrijheid kan ontnemen en dat het gevaarlijk kan zijn. Maar ja, hoe wisten zij dat dan? Want hadden ze dat dus al een keer eerder meegemaakt, zou je zeggen, voordat ze aan het vasteland kwamen? Nou, het was een zeevarend volk, dus ze kwamen op heel veel plaatsen. En ze handelden ook wel met andere volkeren. En soms konden ze zich ergens, konden ze een kolonie ergens beginnen. En dan in overleg. Een van dat was die Minno, of dat zou misschien Minos, koning Minos de oudere zijn geweest. Die zei van als je een stuk land of een stuk water graag wilt hebben, in gebruik, in bezit, probeer het dan te ruilen. Je mag het nooit zomaar veroveren met geweld. Maar zo kwamen ze bijvoorbeeld ook bij Athene en ook op Kreta, was hij zelf dan geweest. En er staan een paar van dat soort ervaringen in. Van dat ze dan een tijd daar gewoond hebben, maar dan toch na een tijd, met name dan de priesters of de priestersprinsen die daar dan waren. Ja, dat was gewoon een hele andere mentaliteit, wat gewoon niet samenging, niet paste. En dus door schade en schande zullen ze wijzer geworden zijn. En dat zal de reden zijn waarom ze die wetten hebben. En ik denk ook wel, kijk, als ze vanaf die alleroudste teksten al die naam Freya, wat betekent de vrije, als ze zich daarmee identificeerden, of als ze dat zagen als de gepersonificeerde oermoeder, dat hoeft niet historisch te zijn, dan betekent het dus wel dat er ook duidelijk sprake was van onvrijheid in de wereld, toen al. Want anders hoefde je dat niet zo expliciet te zeggen. Er zullen dus duidelijk volkeren zijn geweest waarbij een kleine klasse heel veel macht had over een groep die ze als slaven gebruikten. Ja, en dit volksdeel zette zich daar heel duidelijk tegen af. Voor hun was het bijna heilig, die vrijheid. Ja, en dat is het voor sommige mensen nu nog steeds. Niet alleen in Nederland of in Friesland trouwens.